Al jaren informeer ik mensen over de grote problemen in de maatschappij. Ik leer ze hoe ze gedrag kunnen analyseren en ik draag oplossingen aan. Wil ik echter de wet kunnen veranderen, dan zal ik de politiek in moeten. In deze video vertel ik over mijn politieke ambities en de problemen waar ik tegenaan loop. Ik ben opgegroeid met het sprookje dat de mensheid intelligent is. Op school vertelden ze allemaal verhaaltjes over hoe achterlijk we waren in de middeleeuwen, dat we mensen vervolgden om hun mening, maar dat we later zijn ontwikkeld tot het intelligente soort dat we vandaag de dag zijn. We zouden leven in een perfecte wereld, met perfecte technologie, perfecte wetenschap en perfecte mensen. Gaandeweg ontdek je dan dat de wereld helemaal niet zo perfect is. Er zijn heel veel misstanden en gebeuren veel onrechtvaardige dingen. Heel naïef denk je dan dat als mensen intelligent zijn en de problemen toch blijven bestaan, dat de enige verklaring is dat mensen het gewoon niet weten. Daarom ben ik Misdefinitie begonnen, om mensen te informeren zodat we samen kunnen werken aan een betere samenleving. Toen ontdekte ik de verschrikkelijke waarheid. Mensen zijn niet intelligent. 50% heeft een IQ van lager dan 100 en meer dan 80% heeft geen hoog denkniveau. Toch hoeft dat geen probleem te zijn. Een brugklasse weet ook nog niet veel van wiskunde, maar met veel geduld en toewijding kan ik leerlingen behoorlijk wat leren. Wat wel een probleem is dat veel mensen echt dom zijn en dat heeft niet per se met IQ te maken. Het gaat om mensen die niet begrijpend kunnen lezen, geen abstract denkniveau hebben ontwikkeld en sociaal en moreel nog op het niveau van de Neandertalers zitten. Zelfs als ze hoog opgeleid zijn. Zij willen niet leren. Het zijn vooral egoïstische wegkijkers die enkel hun eigen belang nastreven. Deze mensen zijn niet voor reden vatbaar en dus ook vrijwel onmogelijk te bereiken met de waarheid. Zo langzamerhand krijg je dan door dat misstanden blijven bestaan omdat veel mensen er belang bij hebben. Ik kan wel vinden dat pesten strafbaar moet worden, maar er zijn een heleboel mensen die juist populair zijn geworden door het pesten. Ik kan wel vinden dat het onderwijsniveau omhoog moet, maar mensen met een laag niveau willen juist het tegenovergestelde, zodat ze eindelijk in staat zijn om een diploma te kunnen halen. Ik kan wel vinden dat de massa-immigratie voor criminaliteit heeft gezorgd en dat het onwenselijk is, maar er zijn mensen die daar gewoon tonnen mee verdiend hebben. Er bestaat zelfs een hele zieligheidsindustrie die miljarden aan omzet draait. Ik kan wel vinden dat jongeren en ouderen met respect moeten worden behandeld, maar het is geld dat de macht heeft over vele principes. Als je eenmaal gaat onderzoeken waar de misstanden zijn, dan gaat er een doos van Pandora open. En als je het wil veranderen, dan zal je de meerderheid van de mensen als vijand hebben. Wat maakt de politiek levensgevaarlijk? Aangezien ik over veel onderwerpen anders denk dan de populistische opvattingen, zal ik geen eerlijke kans gaan krijgen. Mensen zullen niet willen weten wat ik te zeggen heb over het onderwijs, maar mij trachten te demoniseren met immigratiestandpunten. Mij wegzetten als nazi en fascist en mij daardoor in dezelfde positie brengen als Geert Wilders. Een paria die zijn leven lang met de dood bedreigd wordt en nooit meer vrij kan zijn. Wat mij desondanks alle jaren gemotiveerd heeft om door te gaan met misdefinitie zijn de slachtoffers. Van dichtbij heb ik meegemaakt hoe pest de kinderen kapot maakt. Dagelijks zie ik jongeren die door fout beleid in de problemen zijn gekomen en met tranen in de ogen aangeven dat ze niet meer willen leven. Dan bloedt mijn hart en wil ik alles doen om het op te lossen. Want wat voor mens ben je als je wel oren hebt naar alle bekende bedelaars, goede doelen en de zieligheidsindustrie, maar het leed dat zich onder je eigen ogen voltrekt volledig negeert. Het opmerkelijke is dat ik regelmatig mensen spreek die zeggen dat ik gelijk heb, die zeggen dat ik goede dingen doe, die al mijn video's kijken en die graag oplossingen willen zien voor de problemen in de maatschappij. Ze zeggen kapot te zijn gemaakt door de manier waarop de politiek het land bestuurt. Toch heb ik bijna geen draagvlak. Ik heb slechts een handjevol fans, waar ik natuurlijk heel erg blij mee ben, maar dat blijft internetactivisme. Er zijn wel mensen die zeggen dat ze willen helpen, maar in de praktijk blijkt toch altijd dat ze je een mes in de rug steken. Ondanks het gebrek aan steun heb ik de afgelopen tijd onderzocht of misdefinitie een politieke partij kan worden. Een politieke partij is juridisch een vereniging. Zoals je misschien wel weet moet een vereniging worden opgericht door 2 of meerdere personen. De vele gesprekken die ik gevoerd heb leiden echter allemaal tot hetzelfde resultaat. Mensen vinden het tof als ik me ga inzetten voor problemen die we allemaal ervaren, maar niemand wil meedoen omdat ze de risico's vrezen. Het vraagt een enorm offer, de kosten zijn hoog en de persoonlijke ellende groot. Als er nu al geen draagvlak is, wat dan? Om mee te kunnen doen aan de verkiezingen zijn er 30 handtekeningen nodig in 20 kiesringen, dus 600 mensen. Om daadwerkelijk in de Tweede Kamer te komen zijn er tenminste 67.000 stemmen nodig. Kijk dan eens naar het aantal abonnees dat ik heb en je begrijpt wat ik bedoel. De grote vraag die ik mezelf vaak stel is of dit volk het waard is om mijn leven voor te geven. Steeds vaker is het antwoord nee. De ene helft is te dom of belanghebbende. De andere helft is te laf om er echt wat aan te doen. Als blijkbaar niemand het belangrijk vindt, voor wie doe ik het dan nog? Want als ik heel eerlijk ben, heb ik er zelf helemaal niks aan. Ik heb alle slechte scholen al doorlopen. Mijn leven is al kapot. En als ik vecht voor vrijheid en privacy, dan is het ironische dat ik het juist zal verliezen. Ik heb alleen maar willen helpen. Maar wat helpt kaars en bril als de uil niet wil zien?